Voetvolley, dat is een kruising tussen volleybal en voetbal. De sport vond zijn oorsprong in Brazilië, maar wint wereldwijd aan populariteit. Iedereen die het ziet, die denkt meteen van maar dat kan ik ook. En als je dan natuurlijk in het zand staat en je begint een beetje te proberen, dan lijkt het toch niet zo gemakkelijk als het van de zijkant lijkt. De ondergrond nu met zand is natuurlijk wennen. En daardoor ook, je moet heel precies zijn, want als de eerste aanname niet goed is, dan is het punt direct verloren. Het komt toch altijd op hetzelfde neer en dat is basistechniek eigenlijk. Hè. Je staat heel onstabiel, het zand maakt het zwaar. Dus je moet eigenlijk een goede techniek hebben om goed beachvolley te kunnen spelen. Dus je ziet dat toch dat Brazilianen daar wel absoluut een streepje voor hebben. Zelfs na een dagje voetvolley blijft Vreven realistisch. Eigenlijk voel ik mij in het voetbal nooit een Braziliaan. Ik heb andere kwaliteiten, maar ik heb wel genoeg basistechniek om dit als leuk te ervaren, ja, absoluut. Luikenaar Nasser Chadli is profspeler bij de Nederlandse tweede klasser Apeldoorn. Hij ziet voetvolley als de ideale manier om in vorm te blijven. Oui, ça entraîne les cuisses, ça entraîne aussi la condition, c'est bon pour la technique. Et quand on joue beaucoup au footvolley, on peut s'améliorer beaucoup techniquement. En het werkt, want onder andere Twente, Ajax, Utrecht en AZ hengelen naar zijn diensten. Il me reste un autre contrat, mais j'attends de voir c'est quoi la meilleure solution pour moi. Uithangbord van het Belgische voetvolley is de genaturaliseerde Braziliaan Ruben Nilsson. De 37-jarige ex-speler van onder andere Standaard en RWDM speelt regelmatig in het buitenland. On progresse. C'est difficile parce qu'on a le temps, ça aide pas. Mais quand il y a des bons temps comme ça, comme aujourd'hui, on profite pour s'entraîner et essayer de montrer le meilleur possible qu'est-ce qu'on s'est fait. Wij hebben nergens hier in de buurt een indoor beachhal. En als je dat niet hebt, kan je in de winter niet doortrainen en dan kan je zelfs tegenover ons omringende landen het verschil niet maken. Toch gelooft Ruben Nilsson in de toekomst van het voetvolley. Que vous faites la publicité pour la télé, pour monter le footvolley à des personnes qu'on ne connaît pas. Et c'est ça qu'il faut pour évoluer le sport. Et un jour, peut-être, ça va venir du professionnel parce qu'ils commencent à parler pour les Jeux Olympiques qui vont venir. Donc, je crois qu'il faut commencer à s'y mettre là-dedans.